Trump wil de barrières tussen de staten verbreken die verzekeringen over de staatsgrenzen heen onmogelijk maken. Daardoor kan een concurrentie plaatsvinden tussen zorgverzekeringen. Op deze manier zullen de premies voor de zorgverzekeringen omlaag gaan. Hij wil de premies voor individuele ziekteverzekeringen volledig fiscaal aftrekbaar maken. Dit betekent dat de premies van het belastbaar inkomen afgetrokken kunnen worden. Ook wil hij afschaffen dat elke Amerikaan verplicht is een ziekteverzekering te hebben. Trump wil ook Medicaid omvormen. Medicaid zorgt voor gezondheidsverzekeringen voor individuen en families met een laag inkomen. Hij wil het omvormen tot een soort van subsidie die fraude, verspilling en misbruik van de kostbare middelen moeten voorkomen. Hij wil er ook voor zorgen dat minder mensen de Medicaid krijgen. Hij denkt deze plannen te kunnen uitvoeren als de huidige immigratiewetten en de onbeheerste toekenning van visums in Amerika worden beperkt. Daardoor kan hij de kosten van de gezondheidszorg ook weer drukken. Hij wil ook dat er meer transparantie is rond de kosten. Op deze manier kunnen patiënten zelf de beste prijs zoeken. Ook wil hij het mogelijk maken dat goedkope medicijnen vanuit andere continenten naar de Verenigde Staten zijn te importeren. Have to repeal it and replace it with something absolutely much less expensive and something that works, where your plan can actually be tailored. We have to get rid of the lines around the state, artificial lines, where we stop insurance companies from coming in and competing because they wanted, President Obama and whoever was working on it, they want to leave those lines because that gives the insurance companies essentially monopolies. We want competition. You will have the finest healthcare plan there is. She wants to go to a single-payer plan. Trump vindt dat de overheid zich zo min mogelijk moet bemoeien met het onderwijs. Hij wil het Department of Education afschaffen en geeft aan dat er niet iets zoals gratis scholing bestaat. Omdat de vervolgopleidingen in Amerika zo duur zijn, wil hij dat de colleges leerlingen beter screenen zodat ze alleen leerlingen aannemen die de opleiding snel zouden kunnen halen. Hij is ook een groot voorstander van privéscholen, omdat hij vindt dat ze zorgen voor een gezonde concurrentie in de onderwijssector. Hij heeft dus een traditionele republikeinse visie op het onderwijs in de VS. Ook zegt hij dat hij thuisscholing toejuicht en tegen de zogenaamde Common Core is. De Common Core is een schoolsysteem waarin leerlingen per schooljaar een minimum van de Engelse taal en wiskunde moeten hebben. I'm a tremendous believer in education, but education has to be at a local level. We cannot have the bureaucrats in Washington telling you how to manage your child's education. So Common Core is a total disaster. We can't let it continue. We are rated 28 in the world. The United States, think of it, 28 in the world. And frankly, we spend far more per pupil than any other country in the world. By far, it's not even a close second. So here we are, we spend more money and we're rated 28. Third world countries are ahead of us. We're going to end Common Core. We're going to have education, an absolute priority. En dan ga ik het nu hebben over het belastingsplan van Donald Trump. Als eerste wil Trump het belastingstelsel aanpassen door het aantal belastingschijven van 7 naar 3 te verlagen. Dit is om de situatie voor de werkende klasse te verbeteren en om te zorgen dat de rijkere huishoudens meer belasting gaan betalen. Ook wil Trump de inhoudingen op de belastingen gaan verhogen en childcare verbeteren. Ook wil Trump bepaalde belastingen schrappen, zoals de Obamacare-belasting en de successiebelasting. Ook gaan de vennootschapsbelastingen omlaag om bedrijven aan te trekken en zo de economie te stimuleren. In other words, we're reducing your taxes from 35% to 15%. Small businesses will benefit the most from this plan. Hillary Clinton's plan will require small business to pay as much as 3 times more in taxes than what I'm proposing. Trump heeft in het verleden verschillende dingen gezegd over het minimumloon, maar op dit moment bestaat zijn mening vooral uit 2 dingen. Dat is namelijk het verhogen van het loon naar $10 en het zelf laten bepalen door de staten, zodat ze kunnen kijken hoeveel geld er nodig is. Trump wil een nieuw belastingstelsel met belastingverlaging voor iedereen, ook voor de rijken. Wel zegt hij dat de rijken hun fair share, oftewel eerlijk aandeel, moeten betalen.
Donald Trump heeft in een toespraak in Detroit zijn plannen voor de Amerikaanse economie uiteengezet. Belastingverlaging en minder overheidsregulering stonden daarin centraal. Trump wil ook vechten tegen de globalisering, omdat hij gelooft dat die hebben geleden tot het minder produceren. Door deze afname in productie kwamen er dus meer arbeiders, oftewel blue-collar workers, in het economische plaatje voor en volgden er veel ontslagen. Trump wil dus dat de VS minder gaat importeren en meer zelf gaat produceren en zo weer banen creëert. I can't be, Neil. And the reason I can't be is that we are a country that is being beaten on every front, economically, militarily. There is nothing that we do now to win. We don't win anymore. Taxes too high, wages too high. We're not going to be able to compete against the world. I hate to say it, but we have to leave it the way it is. People have to go out, they have to work really hard, and they have to get into that upper stratum. But we cannot do this if we are going to compete with the rest of the world. We just can't do it. So do not raise the minimum wage. I would not raise the minimum. Minimum wage, at a debate, you remember what you said. You thought you didn't want to touch it. Now you're open to it. What changed? Let me just tell you, I've been traveling the country for many months, since June 16th. I'm all over. Today I'm in the state of Washington. I have seen what's going on, and I don't know how people make it on $7.25 an hour. Now, with that being said, I would like to see an increase of some magnitude, but I'd rather leave it to the states. The minimum wage has to go up. People are at least $10, but it has to go up. But I think that states should really call the shot. As an example, I live in New York. It's very expensive in New York. You can't buy a hot dog for the money you're talking about. You go to other states and it's not expensive at all. Now, what it does is puts New York at a disadvantage if the minimum wage is right. Companies move out and things, bad things happen. At the same time, people have to be taken care of. But what I'm really going to do on the minimum wage, but it has to go up. Een van de belangrijkste economische plannen van Donald Trump is het creëren van nieuwe banen. Dit wil hij bereiken door de winstbelasting voor bedrijven flink te verlagen. Deze bedrijven houden dan meer geld over en dit geld kunnen ze dan besteden aan de werknemers. Ook wil Trump ervoor zorgen dat de bedrijven zich minder snel zullen verplaatsen naar het buitenland, zodat de banen binnen de VS blijven. En Trump wil ook veel gaan investeren in de infrastructuur. En dit zorgt natuurlijk ook weer voor meer werkgelegenheid. One of the things I'm most proud about is that I create jobs. Over the years, tens of thousands of jobs for our country, and I'll do that for you. I will tell you this, and I can say it with certainty. I will be the greatest jobs-producing president that God ever created. I love the subject, I love doing it, and I love helping people. And there's nothing like helping people than getting them and their family great jobs.